maar Jozef, gaat er niet allemaal in, hoor. Ik heb allemaal spelletjes hier. Dit moet er ook. Dit is vrij lang. Hoe heb ik er een gekregen eigenlijk? Is dit ook nog belangrijk? Wacht even, hoor. Och, nou, wat moet ik dit nou allemaal meenemen en hoe dan? Moet je eens kijken wat er nog allemaal staat. Wacht, ik doe het anders. Dames en heren, de Sepspot spelletjeshoek is geopend. Schuiven. Gezellig, gezellig, gezellig. We hebben dit al een paar keer gedaan met Nederlands Elftal. Je wijst met een liedje aan en dat mag je dan zingen, maar dan op de manier van pom, petit pom. Pompidom, pompidom, pompidom. Ja! Pompidom, pompidom, maak me gek. Gooi, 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 gooi. Ja, je hebt nog een halve minuut. Kijk eens. Oh, yes. Hij is voor jou, oh, voor jullie en deze is voor jou. Bedankt. Ja. Heerlijk, hè? Precies mijn maat. Voor jou heb ik een pop-in-kaas. Die krijg je wel. Alsjeblieft. Lieve links. Ja. Hey. En kijk eens. En dat is voor na de pindakaas. Voor onderweg. Sta je heel even voor. Ik ben Loes Geurt. Ik ben 33 jaar en ik ben keeps van Nederlands Elftal. Ja. Jij weet altijd waar de bal is, Loes. Ja, ik zie hem altijd. Ja, heel goed. Gaan we even testen. Waar is de goede bal? De echte bal? Ja. Die is... Hier. Geweldig. Klopt, hè? Dus... Ja. Niet? Nee. Het is, Dat leek door die broek zo. Dat is, ja, die is fout. Ja. Waar ligt hij dan wel? Nou, dan ligt hij hier. Juist. Toch niet, hè? Nou, zeg. Oké, maar het is even een opwarmertje. Dit is even een opwarmertje, mensen. Even... De eerste heb je niet goed, maar deze heb je goed. Ja. Nou. Deze is hier. Ja, precies. Oh. Dan kijkt zij hierin. Dat is dus deze. Ja. Ja, oké. Okay. Nou, Loes, wat dat betreft, eerlijk... is nee, dit is het niet. Dit is niet jouw spelletje. Nee. Het zit hierboven. Kunnen we geen andere spelletjes? Zeker, we doen er nog één. Meestal is het toch wel op de grond. Ja. Want zij kijkt ook naar die, dat zou naartoe kunnen. Dat denk ik wel. Ik denk dat deze het is. Nee, dat gaat echt goed. Ja, dat zij kijkt nergens naar. Dan nee. Kijk ze dan naar die. Ja, zij kijkt, maar die ja, doe maar. Het is deze. Ja, dit is uniek, mensen. Ja, ik heb wel een excuus. Kan ik dat? Ja, laat me komen, laat me horen dan. Nou, het zit natuurlijk zo. Ik kijk van achter naar het veld. Ja. En dus ik zie de bal nooit zo in deze situatie. Dus het is heel, heel gek voor mij en heel onwennig. Telt dat als een goed excuus? Ik heb een nood. Zo'n slecht excuus ook gehoord eigenlijk. Tjonge, jonge, jonge. Gisteren vroeg ik aan Sari... met wie lig je op de kamer? Het goede antwoord moet zijn... Ik lig met Jill op de kamer. Jill hoort. Antwoord B. Als jij denkt deze band hebben gewonnen, gaat onderstaan naar de rest. En wie weet, is hij wel voor jou. De bedoeling is om 100 punten te pakken. En als je 100 punten pakt, dan krijg je een prachtige prijs. Binnen een minuut moet hij hier net zo gestapeld zijn als daar. Kijk eens, lekker gaan. Dit gaat eens eventjes lekker. Ik heb dat echt slechter gezien. Jullie hebben nog 7 seconden. Jullie winnen dit bord. Plus deze erbij. Zo, ja, sorry. Hij is voor jou. 3, 2, het is wel een klein beetje een ongezellig dingetje maar om mee te nemen. Maar alsjeblieft, Hapsa, die krijg je er ook bij. Ik wil je heel hartelijk even feliciteren. Oh, dat is gezellig hoor. Dankjewel, hè? Tot kijk. Tot kijk. Oh, gezellig. Dit gaat de hele goede kant op. Stel je mij even voor. Ik ben Julia Spitzes. Inderdaad, hoeft niet meer. Zie daar, ik heb even zitten knutselen en zo. En plastificeren. Al die. Ken je ze allemaal? Ja, natuurlijk, hè, wie er staan. Ja, deze ken ik. Wie zie je?
Ik zie Kika, ik zie Danique, ik zie Sari. Je ziet zelf, jezelf ook. Ik zie mijzelf. Moet ik ze allemaal noemen? Ik ken ze goed. Ja, ik ken ze wel goed. Ja, wie ken je het beste? Kika ja. ken ik wel ja. goed, okay. Daan ken ik ja. wel goed, Vief ken ik ook al een aantal jaar. Ja, nou, daar gaan we. Oké, okay, wat moet ik doen? Ja, wie is het? Dat doet zo, ik leg ze neer en dan kijk, mag je straks nog misschien één keer wisselen. Maar dan is het dat het hoor. Jij kent ze toch? Ja, ik ken ze. Nou, wie is het dan? Dit is Kika. Nou, zet er maar bij. Kika, zet je erbij. Zo. Dat is lastig. Het is wel lastig dit hoor. Heb ze een snor? Nee. Nee. Nee, net niet. Nou, dan is het makkelijk. Dat ben ik zelf, denk ik. Zet je jezelf erbij. Oh, die is niet zo moeilijk. Goed hoor. Ja. Nou, we maken het steeds makkelijker. Oh, wij dachten dat het heel makkelijk zou zijn. Ja, oké, okay, heel goed. En dan dat laatste. Ja, jij denkt dat dit goed is. Eén fout, ja. Dan is het zeker die. Nu een beetje dit. Deze zeker. Ha. Ik vind het wel lastig met die neus. Ben ik voor dat zelf zeker? Oh, nee, wacht even. Nee, wacht even. Deze. Ja. Die past er wel bij. Ja. Vind je niet? Nee. Verkeerd? Dat is verkeerd. Je had dit goed. Ja, had ik het wel. Dit had je inderdaad wel goed. Maar wat je fout hebt, volgens mij, is dat dit de sari. Het is sari toch niet? Ja, het is eerlijk, het is sari. Ja. Ik vind toch wel dat je het erg goed gedaan hebt. Zal maar zeggen 4 van de 5. Toch niet gek? Nee, maar het is toch niet gek? Je kan slechter. Nou ja, kan ook beter, want je voorgangers deden het beter. Oké, okay, die hadden alles goed? Die zaten op 100%. Hoe zijn met jullie reactievermogen? Ja, ja, normaal gesproken wel goed. Pak je dat oranje ding? Ja, dus het moet sneller. Oké. Okay. Ja, pak ze het blauwe ding. Oh, dat zit er goed. Bij Hens draait het om reactievermogen. De bedoeling is om als eerste het voorwerp te pakken die juist op de kaart is afgebeeld. Staat geen van de voorwerpen met de juiste kleur op de kaart, pak dan het voorwerp waarvan zowel de afbeelding als de kleur niet op de kaart staat. Als je een goede hebt, dan krijg je het kaartje van me. Degene die eerst twee kaartjes heeft, die krijgt geen persoonlijke vragen en de ander weer wel. Okay. Dus daar gaat hij dan. Ik wil graag juist succes met mijn vragen. Oké, daar gaat hij. Wat gaan we pakken? Het is de blauwe bal gewoon, die staat er wel op. Oh ja. Ongelooflijk, ik speel hier. Hoe kan dit nou? Daar gaat hij weer. 1, 2, wat staat erop? Deze. Ja, die staat er wel op. Jij krijgt hem, alsjeblieft. Pak hem. Ja, wat is het? Ja! Die is van jou. Goed, goed. Deze. Wat is het? Ja! Ja! Wat, wil je die pakken? Ja. Nee, ze staat te druiven. Ja. Ik verlies. Jij hebt hem, oké. Okay. Eerste persoonlijke vraag voor jou. Ja. Je krijgt van het team een verjaardag cadeautje en je vindt hem eigenlijk afschuwelijk. Ja. Wat ga je doen? Ik hou hem. Dan zeg ik, oh lief, dankjewel. Ja. Maar ik zou het meer lief zeggen dan dat ik hem prachtig vind. Ja, precies. Ja. Oké, dan gaat hij weer. Hoppakee. Het worden de... Die staat erop, inderdaad. Ja, maar jij hebt hem als eerste. En wat is dit? Juist! De wc-papier staat erop, hè. Ik kan die wel ook de hele tijd sneller pakken. Wat is dit? De stroopwafel. Ah, shit! Pak je hem dan niet? Pak je hem dan niet? Ik twijfelde. Ja, dat is een persoonlijke vraag. Dan komt hij, hoor. Wat zijn jouw verslavingen? Dan denk ik toch wel aan sushi. Oh, dan komt hij weer. Wat is dit? Pakken, zwarte druiven. Ja, dat ziet er blauw. Nee, nee, het is weet blauw, ik. Blauw zit erin. Ja, is voor ik. Jou, ja, met je druifjes. Moet je hierbij pakken? Ja, de wc-papier. Jullie beginnen hem door te krijgen, jongens. En wat is dit dan? Ja, klompen. Ja, persoonlijke vraag. Noem 3 vervelende eigenschappen van jezelf. Vervelende eigenschappen. 3 vervelende. Ik ben wel eigenwijs, denk ik. Nou. Langzaam. Langzaam. Maar alleen maar de spel, hè? Alleen maar dit spel. Ik kan niet zo goed tegen me verliezen. Leuk spel toch wel? Ja, ja, maar je moet het wel door hebben. Als je het door hebt, dan is het leuk. Ja, wat je hem niet door hebt, is geen één spel. Nee, dat is waar. Hey, dank jullie wel, hè? Ja, want dan speel ik vals. Dat is waar. En dat kan hierbij niet. Nee. Daarom. Tijdens het WK vrouwenvoetbal... Ja! ...is Zep Sport er elke dag. Ja! Wat gebeurt hier nou? Dit zie je morgen. Grote aangeslag. Kijken dus. Zo, alles is weg. Dan zit ik tenminste wat ruimer. Ja.
alles moet liggen.